Maar het is behoorlijk saai om te zien hoor. Dus, ja. Ik weet niet of je kijkers er plezier mee doet. Nou, dat valt wel wat ta. Het werk van Tilleke Swarts is maar jucht monnikenwerk te nemen. Of nonnenwerk, zullen ze in Drachten wel zeggen. Gemiddeld neemt die werk wel 4 maanden de tijd, omdat het klaar is. En dan binnen het fleurige collages waarin het een protte te zien en te belibje valt. Nou, toen ik aan het googlen sloeg om eens even te zien wat er op dat gebied alweer van naaldkunst, toen was hij een van de eerste die ik zien kwam. En ik dacht, het was een hele leuke manier, omdat ze toch een hele eigen stijl voelde het met haar naaldkunst. Ze twittert, dat ze zelf zei, op doek. En zij pakt dus allerlei motieven uit de wereld van de computers, van het internet, maar ik uit de krant, op wat er toevallig, wat ze toevallig jet, wat ze zocht. En dat brengt ze in beeld. En dat is op een hele bijzondere manier. Het is eigenlijk alleen fragmenten, er zit geen duidelijke lijn in. Als ze begint, weet ik net hoe het eindigt zal. Dus dat is toch wel een hele bijzondere manier van werken. Hoe typeer jij je eigen werk? Ik zeg meestal heel fijn borduurwerk, maar dan een beetje graffiti-achtig. En soms, als ze dan nog raar kijken, zeg ik heel anders als je grootmoeder. De meeste mensen maken eerst een ontwerp en werken dat netjes uit. En dat doe ik niet, ik begin zomaar ergens. Ik geloof dat met dit werk ben ik hiermee begonnen. Eigenlijk was het een fles glassex en een puntenslijper. En wat ik dan leuk vind is dat die puntenslijper er heel vriendelijk uitziet. En die fles glassex die heeft voor mijn gevoel iets dreigends. Maar goed. Mijn moeder borduurde tafelkleding, kussens. En ja, als kleinkind wil je dan ook wat borduren. Dus was ik, weet ik veel, jaar of 6. En dan had ik ook een lapje met borduren. Ik vond het leuk om te doen, dus toen ik op de kunstacademie zat, toen schilderde ik daar. En thuis borduurde ik. En op een gegeven moment heb ik dat ook een keer meegenomen om te laten zien. Het was toen nog heel traditioneel. En toen zei mijn docenten eigenlijk, waarom borduur je niet zoals je tekent? Nou, en zo is het gekomen. Vrijwel al mijn werken, dat gaat over van alles en nog wat. Maar niet over één ding. Want dus, dan zou je het ook echt van tevoren moeten ontwerpen, omdat je boodschap dan centraal zet en zo. En dat doe ik niet. En ook mijn teksten. Ik heb niet een zware boodschap ermee. Want ik vind, als je de wereld wil veranderen, moet je niet gaan borduren. Dan ga je in de politiek. Heb ik vroeger ook gedaan. Ben ik ook nog politiek actief geweest. Maar... Toch maar borduren. Ja. Tilleke heeft een groot succes met haar borduursels en exposeert door de hele wereld. Geregeld met haar werk op reis en dus nou ik nooit Drachten. Dat de werken in Friesland te zien binnen, het voor haar een bijzondere betjutting. Ik heb een heel aparte band, want eigenlijk zonder Friesland was ik er zelf niet geweest. Dat is de meest simpele manier om te zeggen. Want ik ben van Joodse huizen. En mijn ouders zijn op tijd ontsnapt. Zijn eerst, het ging toen nog tegen betaling in het Westen ondergedoken geweest. En later, toen ze geen geld en zo meer hadden, zijn ze verder geholpen door de ondergrondse. Dat kwam toen op gang. En in Friesland was dat het best ontwikkeld en het veiligst. En ze zijn dus een paar jaar lang ondergedoken geweest in Friesland. En zo hebben ze het leven gered. Ik heb 1 werk gemaakt wat echt daarover gaat. Ik heb ze allemaal gekend, heet dat. Dat is een soort staande uitdrukking. En dat gaat eigenlijk over de mensen die er niet meer zijn, die je gekend hebt. En in zijn algemeenheid, lees je iets terug in jouw werk wat met jouw Joodse achtergrond te maken heeft? Ja, dat Joodse is heel impliciet. Misschien het gevoel voor humor. Een soort mengsel van een lach en een traan, zeg maar. Ik denk dat dat wel, of het typisch Joods is, weet ik niet, maar dat wordt wel herkend. Vind je het ook belangrijk dat die humor erin zit? Dat het luchtig is? Ja, ik vind dat kunst niet altijd zo looiig hoeft te zijn. En ja, ook als het een serieus onderwerp is, dan hoef je dat toch niet altijd zo loodzwaar te presenteren. Dan nog even waarom nooit Drachten. Want naast het werk van Tilleke Swarts hing je direct werken van orengrote namen uit de hongerwerkwereld. Waar binnen ze op selecteerd? Wat hier naast mij hing, dat is van Joyce van Dongen. Die combineert verschillende technieken, die schildert
op olie, met olieverf en acryl. En daarna borduurt ze erop. Dat is natuurlijk ook een hele aparte manier van werken. En daar hebben ze ik een beetje op uitgezocht dat er 8 kunstenaars binnen die op totaal verschillende manieren op niveau, want sommige hingen ik in het Museum of Art and Design in New York. Een Engelse kunstenares die hier hing, het Cash Holmes, die hing het ook in musea in Japan. Dus dat is toch wel heel aardig als ik niveau heeft en toch echt een grote verscheidenheid aan werken. En voor de liefhebbers, Tilleke Zwarts jouwt op 2 en 3 maart een workshop borduren in het klooster. En er is nog plak.